Meneer Bier, huh? Iets dat Bier aan Trilo gaf. Iets dat je van mij kreeg? Huh? Wat kan dat nou zijn? Vertel eens wat het was, Trilo. Badkuip, Bier. Badkuip, weet je nog? Oh, de badkuip. Ik herinner me het me weer. Zeg, Trilo, wat doe je? Spelen met de bubbels. Ja, bubbels. Oh, je speelt met bubbels. Dat is leuk. Leuk. Ja, ik hou ook van bubbels. Trilo. Trilo, zie je de bubbels? Er zijn te veel bubbels. Ze stromen over. Oh, hé, bubbels stromen. Het is oké. Trilo, het is oké. Trek de stop eruit. De stop. De stop. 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 Trilo, wat is er? Trilo is bang dat hij in het putje verdwijnt. Ja, putje, ja. Oh, nee, Trilo. Nee. Trilo, het is oké. Het putje is alleen voor water. Water? En Trilo is geen water. Nee. En het putje is klein. Klein? En Trilo is groot. Groot! Je bent veel te groot om door het putje te gaan, al zou je het zelfs willen. Ja, Trilo, groot! Ja, Trilo, niet water! Goed zo. Draai! Ja, ik hier! Trilo nog hier! Ja, Trilo is nog hier! Trilo! Hier heeft Trilo geholpen! Trilo niet in het putje! Trilo groot! En Beer, hi Trilo! Fijn dat ik je kon helpen! Dus Trilo wil Beer iets geven, nou! Trilo geeft knuffel. Dank je, Trilo. Weet je, ik voel me nu al stukken beter. Echt waar? Beter? Meer luister allemaal, weer beter allemaal. Is het beter? Goed, kijk, als je weer helemaal luistert. Wauw, kijk, Beer komt van de bank. Oh, het is een mirakel. Het mirakel van de schelp. Sorry. Gezondheid, Beer. Ach, ik geloof niet dat ik al helemaal beter ben. Dat geeft niks, Beer. Het is mij ook wel eens gebeurd, moet je weten. Het is mij ook wel eens gebeurd, Beer. Echt waar? Ja, ik weet nog goed. Ik denk dat Ted er een beetje moe is. Jij ook? Weet je, je wilt iets doen en je voelt je niet goed. Oh, ja. En ik denk dat dat nu bij Tetter zo is. Oh, nee. Tetter? Laat die kaas nou maar even staan. Je kunt beter eerst wat rusten, mijn kleine vriend. Nee, Beer. Geen tijd. Och, het gaat niet. Je bent een beetje moe. Laat maar die kaas, want dat is zo'n gedoe. Het is tijd voor een tijdje rust. Nee, Beer. Tijd voor een tijdje rust. Maar rust is precies waar ik geen tijd voor heb, Beer. Ben druk en ik heb nog geen hap gehad. Moet die kaas naar binnen hebben, zo is dat. Neem toch een tijdje rust. Maar Beer. Tijd voor een tijdje rust. Hoe kan ik nou in vredesnaam rust nemen? Kijk, je gaapt, je kunt niet meer. Je moddert maar een beetje aan. Maar ik ben niet eens moe, Beer. Neem nou eens een tijdje rust. Dan zal het straks veel beter gaan. Je hebt misschien wel gelijk, ik kan niet meer. Goed zo, Tette. Ik leg mijn hoofd dan toch maar even neer en neem een tijdje rust. Tijdje rust. Tijd voor een tijdje rust. Tijdje rust. Tijd voor. Tijdje rust.
te zien neemt Beer nu een tijdje rust. Weet je, we zijn er best in geslaagd om Beer zich beter te laten voelen. Ja, huh? Ja, en jij deed ook goed mee. Ha, bedankt dat je op Beer hebt gepast. Ja, Beer slaapt nou. Jep, onze wordt beter schelm heeft gewerkt. Nee jongens, het was Sneeuwbeer. Nee, maar... Ja, nou, het was onze schelm. Iedereen stil daar! Snappen jullie dat niet, dat Beer nu eventjes... slaapt? Dag jongens. Hoi Beer. Sorry, dat is niet erg. Ik wil nog wel even een dutje doen. Maar allereerst wil ik jullie bedanken. Ja, bedankt voor alle hulp. Dat is niet nodig. Je bent zeer hulp. Dat doen we graag. Ook bedankt, hè? Hé, jongens, willen jullie me nog even instoppen? Waar is iedereen? Oh, zeker gaan slapen. Weet je, wat zo fijn is als vrienden je helpen, dat je je beter gaat voelen. Hey, wat ruik ik? Ach jij, jij bent het echt. Oh, en je ruikt zo lekker. Je ruikt altijd lekker. Ah, woe. Ach, weet je wie ik nog niet heb gezien? Mijn vriendin Luna. Kom mee, we gaan haar zoeken op de zolder. Ah, daar is ze. Hallo, Beer. Ik was net bezig de nacht te verlichten met mijn manenstralen. Maar vertel eens, hoe was jouw dag in het grote blauwe huis? Ach... Ik was vandaag een beetje in de lappenmand. Ach, eerlijk. Mm-hmm. Ik heb met je te doen, Beer. Maar wat heb je eraan gedaan? Nou, ik nam een tijdje rust. Mm-hmm. En ik kreeg hulp van mijn vrienden. Echt waar, Beer? Ja. Ach, een beetje liefde en aandacht is het beste medicijn. Ja. Die keren dat het niet goed met je gaat, dan is het zo goed wanneer, al is het maar heel eventjes, vrienden je helpen. Ja, en het is ook zo, weet ik, dat als jij anderen helpt, zij jou ook weer gaan helpen. Ja, is dat niet fijn? Mhm. Ach, Luna, help jij mij dan met het zingen van ons lied? Natuurlijk, met genoegen, Beer. Wanneer ik jullie zie, voel ik me altijd blij. We hebben pret gehad, maar nu is het voorbij. Vaarwel, vaarwel, we moeten gaan. We zijn vandaag weer klaar. Maar hey, wacht, het is niet er. Want we zien je gauw weer terug, heus waar. Oh, zo gauw echt waar. Vaarwel, tot ziens, we moeten gaan. Maar het is niet waar. De maan, de bier en het blauwe huis. Kom dus over kijken en speel maar mee. Speel maar mee, speel maar mee. Dag maar. Dag. Dag. Nou, bedankt voor je bezoek aan het grote blauwe huis. En bedankt dat je me hielp beter te worden. Dag. Oh. Weet je? Oeh, jij ruikt toch zo lekker. Tot gauw.
in het blauwe huis. Ho, ho, ho. Hallo, ik ben de kleine muis. Het is voor jou. Kom toch gauw. Ik ben zelf de grote beer. Dikke pret. Opgelet. Voel je thuis. Net als muis. In het blauwe huis. Wij zijn hier toch zo tevreden. Oh. Ja. En de maan doet ook mee. Kuiken hier. Badkuik daar. Spullen op de zolder. Kussens vol met kolder. Alles muis. En gedruis. In het blauwe huis. Wow. Welkom, welkom, welkom in het blauwe huis. Welkom, welkom, welkom in het blauwe huis. Deur is open. Ja, kom binnen. Jij bent hier. We gaan. Iets kwijt. Oh, was bijna mijn stem kwijt. Hm? Oh, hoi. Ik vroeg me al af wanneer je weer kwam. Ik ben blij je te zien. Kom maar in. Hm? Wacht eens even. Ruik ik iets? Ik ruik jou! Oeh, je ruikt zo lekker. Zeg eens, kom je net uit bed? Want je ruikt zo warm en knuffelig. Ah, of is dat altijd al zo? Hé, ik heb iets moois. Kijk. Zie je dit? Dat is een vergrootglas. Schitterend, hè? Als je door een vergrootglas kijkt, lijken alle dingen heel erg groot. Hé, hey, hoe zie jij eruit? Oh, daar ben je. Wauw, wat zie jij er mooi uit. En ik dan? Vermoedelijk heel erg groot. Ja, toch? Goh, waar zullen we nou eens naar kijken? Better, laat me erin. Oh, doe nou. Oh, oh, achteruit, auto, achteruit. Hé, hey, wie horen we daar? Ik wil alleen maar even kijken. Nee, vergeet het maar! Dat klinkt als Tetter en Ojo. Maar waar zijn ze? Hmm. Niet in de huiskamer. Misschien in de keuken. Kom mee. Tetter, laat me erin. Ik ben maar een kleine beer. Niet klein genoeg, Ojo. Niet klein genoeg. Nee, je komt niet langs mij heen. Ojo, schreeuw je weg. Verdwijn, zeg ik je. Tetter, ik kom erin, hoor. Ojo, dit hol is veel te klein, gewoon te klein, voor een beer. Jongens, wat is er aan de hand? Beer, Tetter wil me niet eens hier binnen laten. Ah. Doe nou, Tetter. Nee, het spijt me, Ojo, het spijt me echt, hoor. Maar nee, dat een beer haar neus steekt in mijn muizenhol kan ik werkelijk niet toestaan. Ha, en dan, waar jij oma naar zoekt is hier echt niet, hoor. Niet nu, niet straks, niet nooit, gesnapt. Ojo, wat ben je dan kwijt? Ik zoek mijn eigen sneeuwbeer. Ze is weg. En ik kan haar niet meer vinden, beer. Oh jee. Yeah. Ach, Ojo is sneeuwbeer kwijt. Nou, je vindt haar heus wel. Beer, mag ik even? Mag ik ja? Ja, Tetter? Ik wou maar zeggen dat ik mijn hol altijd keurig net houd. Keurig net! Daarom weet ik ook zo zeker dat hier geen sneeuwberen zijn. Nee, absoluut niet. En zo is het. Oh, Tetter, ik weet het. Maar het is dat ik hoopte dat ik... Ik haar zou vinden, omdat... Oh. Omdat ik haar zo erg mis. Oh. Ben jij ook al eens je knuffel kwijtgeraakt? Echt waar? Dat wist ik niet eens. Ja. En jij? En nou, uit de weg! Uit de weg, allemaal! Er is niets wat een muis niet vindt. Kom maar mee, Ojo. Wij gaan sneeuwbeer vinden.
dat Ted de auto gaat helpen. We gaan zoeken. Vinden wij. Veel succes. Ik hoop dat het lukt. Oh, het is heel akelig hoor om iets te verliezen. Maar iedereen verliest dingen. En iedereen vindt dingen ook. Vinden. Ja, vind je iets wat zoek was, dan voel je je veel beter. Ben jij ooit wel eens je lievelings dekentje of speeltje of een knuffeldier waar je van hield kwijtgeraakt? Nou, soms hè. Als je bedenkt waar je was toen je er het laatst mee speelde, vind je het best weer. Of anders kun je het vinden door tussen al je spullen te rommelen. En als je maar goed genoeg zoekt, komt het wel weer terug. Ja, soms ben je bang dat je nooit je speeltje terugziet. Totdat je het weer vindt. Je speeltje is weg, het is zoek dat rare ding. Ligt het hier soms naast de boeken of achterin? Vliegt het zuizend door de lucht, ligt het op de grond? Of is het waar ik nu net nog stond? Speeltje, ben je er nog? Speeltje, waar zit je toch? Ik zoek nu al een eeuwigheid, want ik ben je al zo lang kwijt. Want ik ben je al zo lang kwijt. Je moet ergens wezen, je moet hier zijn. Je krijgt me echt niet zomaar klein. Ja, ik hou mijn hoofd erbij, ogen en oor. Anders raakt het ook weg, stel je voor. Heb ik je hier soms laten liggen? Ben je daar misschien geweest? Ik moet je toch vinden als ik zoek als een beest. Zit je stiekem in de koelkast of achter in dit boek? Straks kom je tevoorschijn als ik even niet zoek. Speeltje, ver of dichtbij, zoek je soms ook naar mij? Ik speur nu al een eeuwigheid, want ik ben je al zo lang kwijt. Speeltje, kom toch weer gauw, dan vertel ik aan jou. Ik zocht je al een eeuwigheid, en nu laat ik je niet gaan. Je komt hier niet meer vandaan, nee, ik raak je nu nooit meer kwijt. Nee, ik raak je nu nooit meer kwijt. Nee, ik raak je nu nooit meer kwijt. Ja, iets verliezen is naar. Maar iets vinden maakt je blij. En ik bedenk me opeens, laten we eens gaan kijken bij Ojo en Tette of zij Sneeuwbeer al hebben gevonden. Uit de weg, Beer! Uit de weg! Kijk, uit de weg! Grap, zei, ja, ik moet er door. Gette, Pip en Pop, waar gaat dat heen? Geen tijd voor jou, Beer. Geen tijd. Deze muis is nu op jacht naar een sneeuwbeer. Oh, Sherlock Muis, ja, u bent onze superspeurder. Naar de badkamer. Ja, dag Beer. Pop, wat gaan jullie doen? We helpen Tetta met zijn speurwerk. Ja, doen we. Ja, kijk, we schuiven dingen voor hem aan de kant en dan kan hij zoeken. Ja, we hebben al van alles verzet in je kamer. We ruimen nog wel een ietsje op. Later, want weet je... Ja... Sneeuwbeer is daar niet. Ze is er niet. Nee, zoek. Nog geen haar. Helemaal weg. We moeten gaan, Beer. Ja. We komen, Tetter. Ja, kom op, daar is hij. Kom op. Het geeft me een heel merkwaardig gevoel. Laten wij maar gauw gaan kijken. Oh. Moet je zien? Wat een troep. Nou ja, dat wordt dus inderdaad een ietsje opruimen straks. Kleine sneeuwbeer. Kijk, daar is Ojo. En ze is bedroefd. Misschien kunnen we er wat opvrolijken. Hey Ojo, ben je niet blij dat ze je zo goed helpen met het zoeken naar sneeuwbeer? Oh, hoi beer. Ik maak me zo zorgen over Sneeuwbeer. Waar zou ze zijn? En ze mist me. Dat denk ik ook. Oh, Beer? Wat denk je dat ze nou aan het doen is? Tja, moeilijk te zeggen wat de knuffel doet als hij kwijt is. Ja, als ik nou eens wist waar Sneeuwbeer kon zijn. Ja... Ging Sneeuwbeer heen als ze weg wil.
wilde zijn. Is ze naar een donker oerwoud, loopt ze door de woestijn. Riep ze bovenop een heuvel of een rotspartij. Of speelt ze soms verstoppertje met jou en mij. Hé, hey, dat is een idee. Sneeuwbeer, ik wil je weer zien. Mis je mij ook misschien? Ik zoek nu al een eeuwigheid. Want ik ben je al zo lang kwijt. Want ik ben je al zo lang kwijt. Wacht maar. Baat ze pootje op het strand, zoekt ze toch misschien naar mij. Of deelt ze soms de honing met een dikke bij. Oeh, dat zou ik ook wel willen. Doet ze een dutje in het gras of leest ze in een boek? Je vindt haar straks misschien wel ergens in een hoek. Oh, als dat toch eens waar was. Sneeuwbeer, kom toch weer vlug. Oh, Joe, je vindt haar wel terug. Ach, ik zoek nu al een eeuwigheid. Ik loop alsmaar op en neer als ik je heb, mijn kleine beer. Oh, dan raak ik je nooit meer kwijt. Nee, dan raak je haar nooit meer kwijt. Nee, dan raak je haar nooit meer kwijt. Geen zorg, Ojo. Heus waar. Sneeuwbeer komt weer terug. Weet je het zeker? Weet je het echt heel zeker, beer? Ja hoor, echt. Luister, je hebt toch al je vrienden die Sneeuwbeer willen vinden? Kijk, en voor jou is het ook beter als je blijft zoeken. Ja, want Sneeuwbeer wil dat vast ook graag. Weet je wat? Je hebt gelijk, beer. Ik ga meteen naar beneden om te zoeken. Ik kom hoor, Sneeuwbeer. Ik kom eraan. Dag, beer. Dag, Ojo. Succes. Nou, er is iemand die ik vinden wil. Weet jij wie dat is? Wel, ze is heel bijzonder en ze houdt van dansen op de muur. Precies, het is schaduw. Kom mee, dan gaan we zoeken. Ja, ik ken schaduw en je weet het maar nooit. Maar als we goed kijken en samen wat zingen, dan komt ze wel. Oh, waar is schaduw? Waar waar is schaduw? Waar is schaduw? Waar zou schaduw zijn? Ah, schaduw! Zo zie je maar dat zingen helpt. Je hebt me gevonden, maffe beer. Hey schaduw, wat heb jij vandaag gedaan? Oh, ik heb het zo leuk gehad. De hele dag heb ik verstoppertje gespeeld met de zon. En weet je, ik heb gewonnen! Oh schaduw, zou je ons iets willen vertellen? Een verhaal? Hé, hey, hoe wist je dat? Oh, beer, ik ken je langer dan vandaag. Nou, laat ik eens iets bedenken. Let op! Drie kleine katjes verloren hun wanten, ze waren zo van streek. Oh, moederlief, oh, ongerief, de wanten zijn we kwijt. Wat jullie wanten, jullie lelijke klanten, dan krijg je ook geen cake. Miauw, miauw. Nee, je krijgt geen cake, het spijt me. Drie kleine katjes die vonden hun wanten in de discotheek. Oh, kijk, daar zijn ze. Oh, moederlief, oh, alsjeblieft, we hebben ze gevonden. Wat jullie wanten, voortreffelijke klanten, dan krijg je je portie cake. Frr, frr, dan krijg je nu je cake. Wauw, wat een mooi verhaal. Ik ben zo blij dat ze hun wanten weer hebben. Maar ik ben zo nieuwsgierig. Schaduw, raak jij zelf ook wel eens iets kwijt? Alleen de zon, beer. Alleen de zon. Wel, ik moet er weer vandoor, beer. Maar als je nog eens een verhaal wil, kom me dan maar zoeken. Dag, beer. Dag, schaduw. Nou, laten we naar beneden gaan en kijken hoe de zoektocht naar sneeuwbeer verloopt. Geen beweging ontsnapt aan het scherpe oog van Tetter de Muis. Maak je geen zorgen, sneeuwbeer, want waar je ook bent, Tetter de Muis zal je vinden. Toch, Tetter? Oh, ja. Oh, Sherlock, snorhaar. We liggen aan uw voeten. Hallo, jongens. Hey, beer. En, hoe gaat het? Oh, goed hoor, beer, goed. Tetter vindt sneeuwbeer, hoor. Ik weet het zeker. Hey, jij bent er gevonden. Oh, ja. Echt waar? Sneeuwbeer! Dat is niet sneeuwbeer. Dat is een kussen, hoor.
Het is waar. Sukkels, amateurs, stoethaspels. Hey, dat is Trilo. Verstoppertje, verstoppertje. Oh, verstoppertje? Nee, nou niet, Trilo. We zoeken naar Sneeuwbeer. Ja? Wel, in deze bloempot is ze niet. Dat is juist. Netter gaat haar vinden. Vast en zeker. Toch, Netter? Oh, ja, vast, Ojo. Oh, Gorgonzola. Heb ik mezelf in een nest gewerkt? Verstoppertje, Sneeuwbeer Verstoppertje. Hé? Sneeuwbeer Verstoppertje, wij Verstoppertje ook. Oh, ik snap het, jongens. Trilo denkt dat Sneeuwbeer zich heeft verstopt. Ja, Verstoppertje, Verstoppertje. Ja, dat doen we. Wacht eens even. Er schiet me net iets te binnen. Misschien heeft ze zich verstopt. Dus, als wij Verstoppertje doen, dan... Hey, luister goed, hè? Dan vinden we er... Wat een hersens heeft die muis. Verstoppen! Luister, beer! Nou, ogen dicht. En wij verstoppen ons en jij gaat ons zoeken. Goed, hoor. Ik had al zo'n idee dat ik hem moest zijn deze keer. Oké, daar gaan we. Ik doe mijn ogen dicht en tel tot 5. 1, 2, 3, 4, 5. Klaar of niet? Ik kom. Waar zijn ze allemaal? Die kunnen goed verstoppen. Eens kijken of ik goed kan zoeken. Weet jij soms waar ze zitten? Ik kom niet uit de kast. Waar zouden die Pip en Pop toch zijn? Ik lig wel een beetje onhandig. Ik krijg er een verstopping van. Hé, hey, Pip en Pop, ik zie niks hoor. Ik hoor ook niks. Hallo, daar zijn we weer. Daar zijn jullie. Je zag ons mooi niet, hè? Nee, dat is waar. Nou, ga ik eens zoeken naar Tetter. Ja, ben benieuwd. Eens kijken. Waar zou die... Zo, waar kan Tetter nou zijn? Hey, beer! Ik ben hier, hoor! Zoeken naar een muis, dat valt toch lang niet mee! Net wat je zegt, Tetter. Je zag me niet, hè, beer? Nee. Nou, ik ga nu zoeken naar... Trilo. Daar ben je. Ik herken die lach overal. Nou alleen dus nog Ojo. Ojo! Ojo! Ik weet niet waar ze zit, Bier. Ojo! Ojo! Waar is Ojo? Ojo! La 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 la. Ojo! Speel jij geen verstoppertje? Nee, Bier. Waarom niet? Nou, omdat ik zo blij ben. Ik vond Sneeuwbeer. Ja! Hoera! Sneeuwbeer! Oh, ik ben zo blij je te zien, Sneeuwbeer. Nou raak ik je helemaal nooit meer kwijt. Hoera voor Sneeuwbeer! Hoera! Sneeuwbeer, Verstoppertje, spelen weer. Wat? Ja, oké. 1, 2, 3, 4, 5. Klaar of niet? Daar gaan we. De zolder. Is het niet mooi? Vaak kom ik 's avonds de trap op en kijk naar de sterren. En ook kom ik hier om te praten met mijn vriendin. Laten we kijken op het balkon. Ah, daar is ze al. Hallo Luna, hoe gaat het? Oh, hallo Beer. Ik heb net de zon goeienacht gezegd en ik was op weg naar mijn plek in de lucht.
Wat deden mijn vrienden in het grote blauwe huis vandaag? Oh, wij hebben met z'n allen Ojo geholpen. Echt waar? En maakt ze het goed? Oh ja, nu wel, Luna. Maar haar sneeuwbeer was zoek. Ach, spullen verliezen waar je heel veel van houdt is triest. Ja, maar wij hielpen zoeken. Nou, dat is mooi. Ojo die boft toch maar met zulke goede vrienden. Ja, we hebben altijd plezier in het blauwe huis. Ook al zijn we iets kwijt. Weet je, Beer, vanaf mijn plekje hier aan de hemel zie ik wat er allemaal verloren wordt, maar ook gevonden. Heus waar? Ja, heus. En het is heel interessant. De aarde die blijft maar draaien. En wij gaan maar door en door. En af en toe vinden we iets nieuws, mooier en beter dan wat we kwijtraakten. Wauw. Ik wou dat ik ook zo'n kijk had op het grote heelal. Ja, maar Bea, je weet toch dat alleen ik dat kan? Want ik ben de maan. Tuurlijk, tuurlijk. Nou, Luna, doe je mee met het afscheidslied? Niets liever, Beer. Niets liever. Wanneer ik jullie zie, voel ik me altijd blij. We hebben pret gehad, maar nu is het voorbij. Vaarwel, vaarwel, we moeten gaan. We zijn vandaag weer klaar. Maar hey, wacht, het is niet erg. Want we zien je gauw weer terug, heus waar. Oh, zo gauw echt waar. Vaarwel, tot ziens, we moeten gaan. Maar het is niet voorgoed. De maan, de bier en het blauwe huis. Kom dus ook weer kijken en speel maar mee. Speel maar mee. Speel maar mee. Dag maar. Dag. Nou, bedankt dat je weer was in het grote blauwe huis. Tot snel! Oh, ik vergeet iets. Ik hoop dat ik jou hier ook weer gauw vind. Dag! Kom toch gauw! Ik ben zelf de grote beer. Dikke pret. Opgelet. Voel je thuis. Met als muis. In het blauwe huis. Wij zijn hier toch zo tevreden. Oh. Ja. En de maan doet ook mee. Kuiken hier. Badkuik daar. Spullen op de zolder. Kussens vol met kolder. Alles pluis. En gedruis. In het blauwe huis. Wow. Welkom, welkom, welkom in het blauwe huis. Welkom, welkom, welkom in het blauwe huis. Deur is open. Ja, kom binnen. Jij bent hier. We gaan. Eerlijk delen. Huh? Oh, hoi. Dat komt goed uit. Kom erin. Ik was net aan het tuinieren. Mooie bloemen heb ik geplukt, hè? Hey, wil jij ook eens? Hier. Ja, lekker, hè? Ja, yep. Het is zulk lekker. Huh? Wacht eens even. Wat ruik ik toch? Oeh,
er is nog iets dat heel lekker ruikt. Hm? Oh, jij bent het. Oh, wat ruik je lekker. Ruik jij altijd zo lekker? Tja, nu eerst deze even in een vaas zetten. Nee, Trilo, deze is van mij. Maar ik wil ook spelen. Oh, kijk, daar heb je Ojo. En ze speelt gezellig met Trilo. Ik wil ook spelen. Weet je, dat kan gewoon in het blauwe huis. Fijn toch? Binnenlopen, samen spelen en samen plezier maken. Nee, Trilo. Maar ik wil met de sneeuwbeer. Die vind ik heerlijk. Ojo, jij hebt hem al. Nee, Tijn. Zijn we gezellig? Nee, beer. Ja. Wat is er aan de hand? Oké, oké, oké. Rustig. Eén tegelijk graag. Als men het niet eens is, luister dan naar beide kanten van het verhaal. Nou, Beer, Trilo speelde met zijn steen, maar toen wilde hij ineens met mijn sneeuwbeer. Maar sneeuwbeer is mijn lievelingsknuffel. Van mij. En ik wil niet dat hij ermee speelt. En Trilo, nu jouw kant van het verhaal. Ik wil ook met sneeuwbeer spelen. Ik wil ook met sneeuwbeer. Ik wil met sneeuwbeer. Dat is dus duidelijk. Maar Beer, sneeuwbeer is van mij. Trilo weet niet hoe hij met sneeuwbeer moet omgaan zoals ik het wil. Hoe weet hij dat nou? Sneeuwbeer, ik heb het niet eens geprobeerd. En soms geef ik hem zelfs een ijsklontje, maar zodat hij lekker koud kan blijven. Nee. Je moet niet op haar blazen. Het is niet makkelijk om je speelgoed met anderen te delen. Nee, toch? Tja, met z'n tweeën tegelijk met één sneeuwbeer spelen gaat niet. Ja, dat is waar, Beer. Dat is flauw. Maar in je eentje speel je natuurlijk niet sneeuwbeer in het bos. Sneeuwbeer in het bos? Wat is sneeuwbeer in het bos? Sneeuwbeer in het bos? Oh, een fantastisch spel dat je speelt met een sneeuwbeer. Spel? Oh, laten we sneeuwbeer in het bos spelen. Spel je dat? Ja. Kijk, sneeuwbeer loopt door het bos met haar vriendinnetje. Ojo. Ojo? Dat ben ik. Ik ben Ojo. Dat klopt, Ojo. Dus Sneeuwbeer en haar vriendinnetje Ojo lopen door het bos. En plotseling, wat denken jullie dat ze tegenkomen? Wat, Beer? Wat dan? Wacht maar. Luister. Plotseling zien ze in het bos een boom. En boven in de boom zit een heel vriendelijke makkie. Oh, wauw. Wacht eens even. Hoe komen wij nu aan een makkie? Trilo makkie. Ik ben de makkie. Trilo makkie, makkie. Ja, Trilo makkie. Ik weet het. Trilo kan een vriendelijke makkie zijn. Ja. Wat een geweldig idee. Makkie. Ja. Sneeuwbeer en Ojo en Trilo, de vriendelijke makkie. Vriendelijke makkie. Vinden in het bos een steen. Oh, mijn steen. We vinden mijn steen. Ja. En wat gebeurt er dan? Het is een rollen van een heuvel. Rollen. Ja. Boom. Ja, ze rollen van een heuvel af. Dat is leuk, Beer. Ja. Zie je? Sneeuwbeer in het bos is pas echt leuk als je het met z'n tweeën speelt. Ja. Ja, we spelen samen, Trilo. Oké. Hier komt Sneeuwbeer. Hé, laten we bij de ottervijver spelen, goed? Maar ottervijver, ja, speel met mijn steen. Ja, ik kom. Nou, tussen die twee is het wel weer in orde. Je lievelingsspeelgoed delen is niet zo makkelijk. Maar als het je wel lukt, heb je soms veel meer plezier. En samen kun je meer spelletjes bedenken. Delen. Dat doe je met een vriend. Nou ja, met anderen ook. En er is van alles dat je kunt delen. Zoals je speelgoed. Een zeilboot. Of een bal. Of bijvoorbeeld je mooiste boek. Of andere dingen. Zoals een broodje honing. Oh, er is niets lekkerder dan een grote lepel honing. Die smeer je dan zo op een dikke volkorenboterham. Sorry, ik liet me even gaan. Honing ben ik verzot op. Maar weet je wat het is met delen? Het is niet alleen leuk om het met vrienden te doen, maar je maakt er ook vrienden mee. Mijn huis is groot, mijn huis is blauw. Jij bent een vriend waar ik van hou. Ik deel het dus heel graag met jou. Dit en de rest, delen doe je nooit alleen.
Mijn spullen zijn voor iedereen. Mijn deken geef ik je te leen. Voor vrienden altijd het best. Delen doe je altijd met elkaar, want voor vrienden sta je altijd klaar. Het is ook leuk, geloof me maar, het is een mooi gebaar. Delen geeft een fijn gevoel. Je weet vast wat ik bedoel. Delen, dat is supercool. Het geeft je wangen weer kleur, heb je soms een nare dag. Deel met mij verdriet, dat mag. Deel ik toch met jou een lach. Dan ruik je weer bloemengeur. Heb je eens gedeeld, doe je het steeds weer. Deel een appel of een pier. Je paraplu bij nattig weer, omdat het nooit verveelt. Delen doe je keer op keer op keer. Deel je honing met een bruine beer. Als je blij bent, zie je telkens weer iets dat je graag deelt. Iets dat je graag deelt. Iets dat je graag deelt. Wat denk je ervan? Met wie zou jij willen delen? Hm? Wat vind jij? Een goede vriendin en... Dat betekent dat je lief voor elkaar bent. Wij wisselen van schoenen. Zij heeft mijn schoenen. Ik deel mijn patat heel vaak met mijn zusje. Bijvoorbeeld kleren als je vriendin bij je logeert of zo. Ja. Wij doen dingen om de beurt. Wij delen pizza. Ja, ik mag ook soms wel met haar lievelingsspeelgoed spelen. Wij delen papa en mama. Ik deel mijn speelgoed met mijn zusje. Want we zijn zusjes. Wel 100.000 maal zusjes. Wauw, wat weten jullie veel van delen. Wel... Zo te zien is alles weer rustig in het grote blauwe huis. Dan kan ik eindelijk de bloemen verzorgen. Huh? Wacht eens even. Er zit nog geen water in. En bloemen moeten water hebben. Ga mee naar de keuken. Ah, wat een boterham. Wat een boterham. Een meesterwerk. Een meesterwerk. Oeh, hey Tetter, wat een mooie boterham. Beer? Hallo, Beer. Boterham? Die boterham daar. Wat ik net al zei, wat een mooie boterham is dat. Ja. Zeg dat wel, Beer. Zeg dat wel, Beer. Hij is van mij. Van mij, Beer. Wel... Dat is een hele dikke boterham voor zo'n kleine muis. Het is een zevendekker, Beer. Kijk, pindakaas en jam, pindakaas en jam, pindakaas en jam. En als laatste één met pindakaas. Oh, pindakaas is het lekkerste. Dat is heerlijk. Het houdt alleen niet bij kaas. Dat dit me niet. Het niet. Dus jij hoeft geen hulp van een dikke oude beer bij die boterham? Beer, onder controle. Deze boterham is van mij. Alleen van mij. Tot ziens, Beer. Oké, Tetter. Geniet maar van je boterham. Reken maar. Ik moet de bloemen nog doen. Hoi, Beer. Het zijn Piep en Pop. Wat gebeurt er? Nou, ik wilde net de bloemen... Hey, kijk, wat een boterham. Yummy. Wiens boterham is dit? Nou, Hey, Tette! Is dat pindakaas? Jam en pindakaas. En jam? En pindakaas. En jam? En pindakaas. Oh, ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Het is van mij. Van mij. Wauw, ziet er goed uit. Verrukkelijk. En zo groot. Tette, denk je niet dat die boterham iets te groot is voor maar één kleine muis, hè? Te groot voor een muis? Niets is te groot voor deze muis. Niets, kan ik je zeggen. Nee, niets. En zeker niet een boterham met jam en pindakaas. Oh, Tetter. Weet je zeker dat je die boterham in je eentje op kunt? Absoluut en wissendrachtig. Absoluut zeker? Oh, hickory. Bah, wat is er toch met jullie? Waarom staren jullie me aan als ik mijn boterham met je
eet. Wat willen jullie nou? Wij willen een boterham met... jam en pindakaas. En jam. En pindakaas. En jam. En pindakaas eten. Dus jullie willen mijn boterham die ik heb gemaakt met mijn eigen kleine terrenbootjes? Ja, ja, juist. Maar hij is van mij. Helemaal. Oh. Beer, vertel jij nou eens wat ik moet doen. Tja, Tetter. Het is wel een hele grote boterham. Hm. Misschien wel groot genoeg voor jou en Pip en Pop. Nou. Misschien ook wel. Ja, ik bedoel, ja, oké. Okay. Ja, dank je, Tetter. Wie had dat ooit gedacht? Je bent een echte vriend. Lang leven, Tetter. Hoera. Hoera. Je bent een kanjer. We hebben appels. Wauw, laten we naar buiten gaan. Dan gaan we picknicken. Ja. Goed idee, jongens. Ja. Even helpen, jongens. Ja. Hey. Kom op. Tot ziens. Veel plezier, jongens. Delen is vaak leuk. Echt wel. Hey, er is nog iets. Wat je ook kunt delen en wat we nog niet hebben genoemd, is een verhaaltje. Tijd om schaduw te zoeken. Kom mee. Zitten jullie klaar voor schaduw? Als we maar goed kijken en ons speciale liedje zingen, komt ze vast. Oh, waar is schaduw? Waar waar is schaduw? Waar waar is schaduw? Waar kan schaduw zijn? Zie jij ons vriendje schaduw? Hier ben ik, dikke oude knuffel, ja! Hoi schaduw, wat heb jij gedaan vandaag? Oh, ik heb vandaag verstoppertje gespeeld, samen met de zon. Oeh, dat lijkt me leuk. Schaduw, ik vroeg me af of je voor ons een verhaaltje kon bedenken vandaag. Even denken. Oh, ik weet het. Kijk maar. Baba schaapje, heb je ook wat wol? Ja hoor, drie zakken vol. Eén voor zijn baasje. Bedankt schaap, zo krijg ik mijn schaapjes wel op het droge. Eén voor de vrouw. Oh, bedankt schaapje, ik ga een modieuze trui breien. Eén voor het jongetje dat rilt van de kou. Hé, bedankt hoor schaap, dan laat ik een mooi cool ninja pak van maken. Ik heb het koud. Bebe schaapje, heb je ook wat wol? Wauw, wat een mooi verhaaltje. Het is wel een heel lief schaap, als hij maar wel weer warm wordt. Ach, maak je over hem maar geen zorgen, beer. Voor je het weet zijn er weer drie jassen bij hem aangegroeid. Tja, tot ziens, beer. Dat gaat u. Wauw, dat was leuk. Beer! Hey, dat klinkt als Ojo en Trilo, boven in de slaapkamer. Misschien is er iets aan de hand. Kom mee, we gaan kijken. Ja, hey Beer! Ik kom! We wachten gewoon op Beer. Ja. Hoi jongens, hoe gaat het met Sneeuwbeer in het bos? Het is hartstikke leuk, Beer. Ja. Maar dat spelen we al lang niet meer. Nee. Huh? Oh nee? Nee, we spelen een nieuw spel. Ja, dat de avonturen van... Sneeuwbeer en Steenkit! Wauw, cool! Een nieuw spel! Ja, Steenkit en Sneeuwbeer maken allerlei spannende dingen mee. Ja. Echt waar? Wat dan? Nou, zoals mensen helpen oversteken. Ja. En ze graven tunnels door bergen. En ze zwaaien van boom naar boom. Ja, Beer. Ze zwaaien door bomen en dat soort dingen. Echt waar? Ja! Wauw, te gek! Maar Beer, we moeten gaan. Huh? Het is tijd voor meer avonturen van... Sneeuwbeer en Steenkit! Oké, tot straks. Veel plezier. Nou, ik vond vandaag een bijzonder mooie dag. Iedereen had plezier in spelen en samen delen hier in het grote blauwe huis. En nu het lekker even stil is... Kan... Hoor je dat? Volgens mij komt het van de zolder. Kom mee. Maar jongens, jullie kunnen toch overal picknicken? Ja. Dat is niet waar. Dat kan niet, dat wij hier weggaan. Zo kunnen we niet.
Oké, allemaal, ik kom al. Wat is er aan de hand? Oké, vertel eens rustig wat hier aan de hand is. En het werkt alleen als we niet allemaal tegelijk praten. Nou, Beer, omdat het buiten regent, besloten de otters en ik de picknick op zolder te houden. Ja! Maar Beer, wij wilden hier Sneeuwbeer en Steenkit verder spelen. Ja, dit hier is het heelal. Wij waren hier het eerst. Ja! Wij spelen Maar wacht even. Jullie vonden het toch leuk om te delen? Ja, natuurlijk. Maar dat heeft hier toch niks mee te maken? Ik snap het niet. Wat bedoel je, Beer? Wat ik bedoel is, we kunnen vragen aan Trilo en Ojo. Kunnen Sneeuwbeer en Steenkit niet de picknick bezoeken? Ja! Sneeuwbeer en Steenkit redden de picknick! Misschien kunnen Sneeuwbeer en Steenkit de picknickers redden van de reuze mieren. Help Sneeuwbeer en Steenkit! Red ons van de reuze mieren! Jongens, ik zie geen reuze mieren. Tetter, doe alsof. Au. Sneeuwbeer en Steenkit komen in actie! Wegwezen van de mieren, wegwezen! Bedankt Sneeuwbeer en Steenkit! Gewoon bij ons dagelijks werk. Bedankt voor de uitnodiging voor de picknick. Hoor eens, jongens. Ik weet nog iets te bedenken dat we met z'n allen kunnen doen. Wat dan? Ja, ja, ja. Het huis opruimen! Kom op met z'n allen en maak het huis maar schoon. Help mee! Kom op met z'n allen en maak het huis maar schoon. Ruim alles op! Met z'n allen ruim alles op. Kom op allemaal, ruim alles op. Lekker met z'n op, lekker met z'n op. Ruim alles op, lekker met z'n op, lekker met z'n op. Met z'n allen ruim alles op. En boven moet ook. Ah, de zolder. Fijn is het hier. Soms kom ik hier alleen maar om naar de sterren te kijken. En ik kom hier ook om met een speciale vriendin te praten. Eens kijken of we haar kunnen vinden. Ah, daar is ze al. Het is Luna, mijn vriendin de maan. Hoi, Luna. Hoi, Beer. Wat is het toch een prachtige nacht. Van boven ziet de aarde er zo groen en blauw uit. Echt schitterend, weet je dat? En hoe was jouw dag in het grote blauwe huis? Oh, fijn, Luna. Ojo en Trilo speelden zo gezellig samen met Ojo's sneeuwbeer. Ze speelden sneeuwbeer in het grote bos. Ja, dat weet ik me nog wel te herinneren. Het was ook jouw lievelingsspel toen je nog een kleine beer was. Dat klopt. En Tetter? Oh, Tetter had voor zichzelf een reuze boterham gemaakt. Je had het moeten zien. Het was 7 lagen dik. Oh, wauw. Zo'n dikke boterham voor zo'n kleine muis. Maar hij deelde hem met Pip en Pop. Nou, als ik het zo hoor, werd er heel veel gedeeld vandaag. Dat klopt, Luna. Heb ik jou wel eens gezegd dat ik het heel aardig van je vind dat jij je grote blauwe huis elke dag weer met je vrienden deelt? Maar, Luna, daar heb ik nooit aan gedacht. Ha. Oh, wil je samen met me zingen voordat je gaat? Natuurlijk, Beer. Wanneer ik jullie zie, voel ik me altijd blij. We hebben pret gehad, maar nu is het voorbij. Vaarwel, vaarwel, we moeten gaan. We zijn vandaag weer klaar. Maar hey, wacht, het is niet er. Want we zien je gauw weer terug, heus waar. Oh, zo gauw echt waar. Vaarwel, tot.
tot ziens, we moeten gaan. Maar het is niet vergoed. De maan, de bier en het blauwe huis. Kom dus over kijken en speel maar mee. Speel maar mee, speel maar mee. Dag maar. Dag. Nou, bedankt voor je bezoek aan het grote blauwe huis. Tot ziens. Oh, bijna vergeten. Nog bedankt dat jij jouw dag deelde met mij. Tot gauw. Kom toch gauw! Ik ben zelf de grote beer. Dikke pret. Opgelet. Voel je thuis. Met als muis. In het blauwe huis. Wij zijn hier toch zo tevreden. Oh. Ja. En de maan doet ook mee. Kuiken hier. Badkuik daar. Spullen op de zolder. Kussens vol met kolder. Alles buis. En gedruis. In het blauwe huis. Wow. Welkom, welkom, welkom in het blauwe huis. Welkom, welkom, welkom in het blauwe huis. Deur is open. Ja, kom binnen. Jij bent hier. We gaan. Tover in de keuken. Hoe heet die kok ook alweer? Ja, broodhakken toch? Ah, die is goed. Oh, hoi. Leuk dat je er bent, hoor. Ja, ik zat al te wachten. Kom erin. En, gaat het goed met... Wacht eens even. Ruik ik iets? Hé. Hey. Ik ruik jou. Oeh, jij ruikt naar vers gebakken koekjes. Zeg eens, heb je net koek gebakken? Of ruik je altijd zo lekker? Nou... Ga je mee naar de huiskamer? Ik wou net even op de schommel gaan zitten. Ja, op mijn gemak op de oude berenschommel. En dan maar heen en weer, heen en weer. Ah. Beer? Beer? Weet je het nog? Je hebt het toch niet vergeten, hè? Weet je het niet meer, Beer? Ik? Iets vergeten? Of niet meer weten? Je had het beloofd. Nou, oké, ik heb Ojo iets beloofd. Maar, wat was het ook alweer? Nou, Beer, je wilde voor mij dus iets te eten maken. Iets heel erg extra lekkers. Oh, kijk, ja! weet jij nog wat het was? Beer! Oké, goed, laat me denken. Eens kijken. Was het mijn... Grote massa heerlijk gekookte snijbonen? Oh, was het... Oh, elleboogmacaroni met kaas en rozemarijn. Oh, verrukkelijk. Ha. Maar nee, dat was het niet meer. Oh. Hoe kan je dat nou toch vergeten? Het is je allerspeciaalste specialiteit. Oké. Nog eens denken dan. Denken. Wacht, ja, daar komt het. Ja, het zijn mijn ongelooflijke bananenbessen griesmeelflensjes met appelstroop. Ja! Ja, je weet het! Hm? Wanneer is het klaar? Gauw. Het klinkt zo goed en ik heb zo'n honger. Oké, nou eerst maken we natuurlijk het beslag. Met heel veel eieren en bloem natuurlijk. Oh. Dit is een oud berenrecept.
doorgegeven van beer tot beer. Mag ik helpen? Alsjeblieft, beer? Natuurlijk! Yay! We maken flansjes! We maken lekkere, vette flansjes! Hey beer, ik ga gauw sneeuwbeer halen. Dan kan zij ook mee helpen, oké? Oké. Oké. Tot zometeen! Ja, koken! Koken, ja. Weet je wat er zo leuk aan is? Je kan het doen met je moeder, of je vader, of je oma, of je oom, of met een vriend. En wat ik zelf altijd het leukste vind bij het koken is... even kijken. Oh, dingen afwegen. En al het mengen en roeren. En... oh, zien of het kookt. En dan heb je het wachten. Wachten bij het koken is het moeilijkst. Maar als het klaar is, dan kun je het eten. Ja, koken. En wat zo mooi is, het is helemaal jouw werk. Neem wat warme melk, chocoladepoeder. Dat gaat samen in de koelkast als het mag van je moeder. Het is bruin en zoet, het is niet dik en niet dun. Is het gehakt brood? Nee, pudding. Ha, yummy. Je verpulvert een appel en je stampt een citroen. Je knijpt een sinaasappel en je hakt een meloen. En je doet het in een glas en je geeft het bij de lunch. Is het rijst met curry? Nee, het is punch. Toveren in de keuken van je hee en je hola. Toveren in de keuken met abracadabra. Je tovert een toetje met room en beschuit. Is de kom bijna leeg, dan lik je hem uit. Schil een banaan, doe hem in een schaal. IJs en wat noten, anders is het zo kaal. Dit wordt een echte grote hit. Is het vis? Nee, bananensplit! En let nu heel goed op, hè. Ik neem een stukje kaas, ja, dat doet deze beer. Gesmolten chocola met boontjes en peer. Ik neem een avocado, roer die ook nog even mee. Hoe gaat dat heten? Geen idee. Doe je mee? Toveren in de keuken van je hee en je hola. Toveren in de keuken met abracadabra. Je tovert een toetje met room en beschuit. Is de kom bijna leeg, dan lik je meid. Er is zoveel wat je kunt koken. Hoe zit het met jou? Wat kook jij altijd graag? Hm? Wat vind jij ervan? Papa kookt spaghetti en aardappeltaart. Ik help mijn papa met tosti's maken. Ik vraag altijd aan mam of ze patat bakt met worstjes. Ik maak bananentaart. Je moet eerst de eieren breken. Ik ga gehaktballen rollen. Als hij klaar is, moet hij eruit en koelt hij af. Ik doe het op een bord en dan eet ik het. Hop, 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 hop. Yummy. Yum, yum. Wauw, van dat praten over koken krijg ik zo'n honger. Misschien eet ik straks ook nog wel een flensje of twee. Nou, vooruit, aan de slag maar. Hey, oh, beer! Hoe heet die kok nou ook alweer? Joop, kookwekker. Hey, beer, ja, kijk eens wie er willen helpen. Hey, beer! Oh, Pip en Pop, bedoel je met de flensjes? Ja, beer, wij helpen ook. Oh, het zal me benieuwen. Ja, vanwege je ongelooflijke bananenbessenflensjes moesten wij wel helpen. We helpen eten ook. Ja, lekker. Pip en Pop zeiden dat ze hele goede koks zijn, net als jij, beer. Echt waar? Nou, ik wist niet dat jullie konden koken. Ben benieuwd. Oh, beer, we hebben heel erg veel toprecepten. Ja. Echt waar? Oh ja, dan gaan we stampen op appels die van de boom vallen in de ottervijver. Dat wordt appelmoes. Ja. Maar eten? Nee, doen we niet. Oh, wel, ik voel wel wat voor koks met ervaring. Beer! Ja, Ojo? Sneeuwbeer en ik hebben hele erge honger, hoor, beer. Oké, dan. Wij gaan koken! Ja! Eerst dan maar een kom. Oh, dat is voor ons. Hier is je kom, beer. Wauw, dat was snel. Oké, het volgende is een maatbekertje. Mag ik die pakken, beer? Ja, toch? Ja. Oké.
Oké, Ojo. Oké. Paard, bekertje. Heel goed. Nou, ik ga in zoeken naar mijn houten... lepel. Oh, wauw. Dat is nog eens een goede hulp. Ja, ja zeg, gaan we nou eten? Ja, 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 ja. Ja, gaan we eten, Beer. Jongens, we hebben toch nog niks klaargemaakt? Nog een keer. Hey, Tetter, Trilo, wat hebben jullie allemaal gedaan? Beer, Trilo en Tetter gaan door de bomen van de takken in de zaad. En met hem springen, ja. Oeh, dat klinkt leuk. Ja. Leuk? Leuk! Ik dacht dat hij zei, maak een smak. En niet, vlieg over die tak. Wow. Dankjewel, Trilo, dankjewel. Nog een keer, Tetter, nog een keer, nog eens. Trilo! Een muis, hè, die vliegt niet door de boom. Dan had hij vleugels. Dat was een vleermuis. Nou. Kan jullie soms iets bakken? Ja. Ja. Wij maken flensjes. Ja, we maken een hele grote massa ongelofelijke bananen, bessen, griesmeel flensjes. En Ojo, Pip en Pop, die helpen. Ja, maar Trilo ook helpen. Trilo maakt flensjes en Trilo helpen eten flensjes, ja. Ja, dat geldt ook voor mij, Beer. Is zien. Ik heb al heel wat hulp. Maar als jullie ook willen helpen... Dek dan maar de tafel. Oh, wat een goed idee. Oh, ik zorg dolgraag voor een mooie tafel. Een mooie, mooie tafel. Met alle servetten en mooi schoon. En dan de borden, kaas, rechtvork en netjes naast. Alles keurig in lijn. Leg jij de kaas recht? Kaas recht? Nou, vooruit. Ik help jullie op weg. Ja, ben zo terug. Nou, kijk eens aan. Hier zijn de borden. Oh, goed. Borden. Nou moeten we... Ja, Trilo, ja. Borden hier zitten. Nee, dat is fout. Fout. Je moet niet gooien met die borden, Trilo. Ja, mijn Trilo. Maar oma Knetter zegt altijd, je moet ze neerzetten. Netjes en recht. Neerzetten. Ja. Netjes. Ja. Ja, maar je zal... Oh, papier. Ik kan maar papier. Ze vouwen servetten als een zwaan. En dan zit je het neerkeurig in het midden van het bord als een zwaan. Zoals jij bezig bent, is fout. Tetter, luister eens. Trilo doet het misschien wel anders, maar het is niet fout. Nee. Nou, misschien is het niet fout, Beer. Maar het probleem is, Beer, het probleem is... Het is niet goed! Niet goed, Trilo. Nou, luister goed. Ik heb een idee. Ja? Trilo, ja? Jij zorgt straks voor de borden. Ja, de borden. Ja, Trilo, de borden. En Tetter, jij zorgt straks voor het bestek. Oh, wauw. Ik weet precies hoe dat moet. Ha, mijn oma Knetter zei het. Die wist het best. Het best. En dan samen doen jullie dan de servetten. Servetten, ja. Wij samen? Servetten, ja. Wij samen? Ja. Volgens mij wordt dat niks, Beer. Nee, laat me zien met die servetten. Oh, nou, dan gaat het gewoon niet door met die flensjes. Hè? Ja, je weet hoe die flensjes kunnen zijn, hè? Vettig. En ook wel kleverig. Met stroop die zo druipt. Niet zo haastig, Beer. Nou, niet zo haastig. Ja, we hebben servetten wel nodig. Oh! Ja, nodig. Ja, servetten nodig. Ja, en misschien bedenken jullie samen een heel nieuwe manier om te vouwen. Wacht eens even, Beer. Huh? Wacht eens even. En ik? Nou, opletten hoor, Beer. Let deze keer heel goed op. Als we nou samen op een nieuwe manier servetten op de tafel zetten. Ja, een nieuwe manier. Een nieuwe manier. Oh, wat een goed idee. Ja. Had ik nooit aan gedacht. Ja, een nieuwe manier. Nou, beginnen jullie maar aan je creatie. Ja, creatie. Oh, dankjewel. Dag, Beer. Ja, ik kom eraan, jongens. Kalm aan. Hé, Beer, kunnen we nu gaan eten? Ja, nou, we hebben nog altijd niks klaargemaakt. Oh, kom op. We beginnen. Oké, okay. We nemen dus eieren, meel en melk. Goed idee. Komt in orde. Ja, gaan we even halen. Ik proef die zoete flensjes al. Daar gaat hij dan. Ja, daar gaat hij dan. Zet hem op. Ik ga eieren leggen. Schiet als je klaar bent, jij eieren, Beppe.
Oh, nee, dat jongens. Oké, schieten maar. Oh, die is mis. Oh. Vooruit nog een keer. Ja. Nee. Missen. Doe maar. Ja, nog een keer. Oh, Ojo, pas op. Je glijdt straks nog. Oh jee. Ik word melig. Lekker. Uit. Ben je nog heel, Ojo? Oh, jawel, Beer. Ik glij alleen maar een beetje uit. Oké. Ja. Pip. Nou, eerst alles opruimen. En dan beginnen we opnieuw. Oh, ja. Opnieuw. Oh, dat wordt wat. Oké, dat is beter. Njam, njam, njam. Nou, jullie ook eens roeren? Ja, wij houden van roeren. Ja, dat is altijd het leukste van alles. Ja. Nou goed, jullie gaan roeren en ik ben zo terug. Terwijl zij roeren, kan ik wel eens even op zoek gaan naar schaduw. Waar zou ze zijn? Weet je, als we met elkaar zingen, komt ze misschien wel. Waar is schaduw? Waar is schaduw? Waar is schaduw? Waar kan schaduw zijn? Hey, jij knuffelmakker! Kijk maar eens hier. Hoi schaduw, wat heb jij gedaan? Oh, zo mooi gesprongen als een kikker in de plas. Oh, dat klinkt heel leuk. Mm-hmm. Hey schaduw, heb jij nog een verhaaltje te vertellen? Ja, absoluut, Beer. Ik heb hier toevallig een verhaaltje dat past bij vandaag. Let op. Zeg, ken jij de muffinman, de muffinman, de muffinman? Zeg, ken jij de muffinman? Hij woont in Krentenbroodstraat. De Muffinman, een supersmakelijke verrassing gemaakt van meel, melk, suiker en eieren. In de oven op 350 graden, gebakken tot hij was de Muffinman. De Muffinman die feestelijk op uw bord belandt. De Muffinman die met een klein beetje hulp in uw mond terechtkomt. De Muffinman. Dus, ken jij wel de Muffinman, de Muffinman, de Muffinman? Ken jij wel de Muffinman? Hij woont in Krentenbroodstraat. Ja, ik ken de Muffinman, de Muffinman, de Muffinman. Ja, ik ken de Muffinman. Hij woont in Krentenbroodstraat. Daar is hij! Nee, niet ook. De mijne ook. Ik ben verrukkelijk! Wauw, wat een mooi verhaal. Maar ik heb er wel vreselijk honger van gekregen. Nou, ga dan maar gauw terug naar de keuken. Ja. En als je nog een verhaal wilt, kom het dan maar zoeken. Dag, Bier. Dag, schaduw. Even kijken bij Trilo en Tetter. Hier, ik krijg voor elkaar. Hier ook. Hallo, alles in orde? Ja. Oh, ja, Beer. We hebben alles onder controle. Het is onder controle. Toch, Trilo? Ja, onder controle. Ja. Oké, het gaat prima. Kom mee, dan gaan wij gauw naar de keuken. Nee, het gaat goed. Oh, kijk, Beer, kijk. Ja, Beer, we zijn helemaal klaar. Kijk dan. Ja. Het is te gek! Ja, wat goed zeg. Ja, nou is het klaar. Kunnen we het wel eten, ja. Hè, Beer? Ja. Nee, nog niet. Nu is de beurt aan mijn... ovenbakplaat. Ja! Yeah! Yeah! Die maken we heet en dan staan de flensjes voor je neus in... een tel. Oh! Moet je zien? Ja! Feest! Ja! Tetter en Trilo, ik vind dat jullie de tafel prachtig gedekt hebben. Ja, Tetter en Trilo, maak wigwam. Ja, wigwam. Wat? Wigwam. Oh, ja, dat zijn typisch. Ja, typisch van servetten. Wat spannend.
Oh, Beer! Ja. Hm? Nou, niet ja. typisch en mooi en zo, hoor. Ja, maar... ja, dat vind ik ook wel, maar... Gaan we nou eten? Ja, dat is toe allemaal. Ja! Ja, oh, nou, wie wilde zien ook? Oh, Pip, dat was lekker. Ja. Oh, heerlijk. Ja. Mm, dat was zalig. Oh, sorry. Ik weet een goed medicijn tegen al te dikke buiken. Wat dan weer? Nou, het is een karwei dat je altijd moet doen na het koken. Wat denken jullie ervan? We gaan schoonmaken! Ja! Kom op met z'n allen en maak het huis maar schoon. Help mee! Kom op met z'n allen en maak het huis maar schoon. Ruim alles op! Ruim alles op! Met z'n allen ruim alles op. Kom op allemaal! Ruim alles op! Lekker met z'n op, lekker met z'n op. Ruim alles op! Lekker met z'n op, lekker met z'n op. Met z'n allen ruim alles op. En boven moet ook! Met z'n allen ruim alles op. Oh, nee. Met z'n allen ruim alles op. En schoon is het huis. Ah, daar is Luna. Hoi, Luna. Hallo, Beer. Wat komt daar een verrukkelijke geur uit het grote blauwe huis? Jo, ik ben voor iedereen aan het koken geweest. Oh? Wat ik het liefste maak. Bananen, bessen, pannenkoekjes. Daar hield je al heel erg van toen je nog klein was, Beer. Ja, en ze hebben me geholpen. Oh ja? Mm-hmm. Ojo, Pip en Pop deden heel erg hun best. Echt waar. Ach, elke kok heeft zijn knechtjes. Mm-hmm. En wat deden de andere twee dan? Tetter en Trilo? Oh, die werkten echt geweldig samen. Ze verzonnen een nieuwe manier om de tafel te dekken. Wel heb ik ooit. Mm-hmm. Vertel eens, vond iedereen de pannenkoekjes lekker? Nou, wat dacht je? Die pannenkoekjes waren nog nooit zo goed gelukt. Ja. Als je samen bent met vrienden en familie, smaakt het eten altijd veel lekkerder. Dat is waar. Wel, Beer, de hemel moet nu echt nodig verlicht worden, dus ik ga maar. De nacht zou veel te eenzaam worden zonder mij. Hé, Luna, zing jij samen met mij het afscheidslied voor je gaat? Ik doe niets liever, Beer. Ik doe echt niets liever. Wanneer ik jullie zie, voel ik me altijd blij. We hebben pret gehad, maar nu is het voorbij. Vaarwel, vaarwel, we moeten gaan. We zijn vandaag weer klaar. Maar hey, wacht, het is niet er. Want we zien je gauw weer terug, heus waar. Oh, zo gauw echt waar. Vaarwel, tot ziens, we moeten gaan. Maar het is niet voorgoed. De maan, de bier en het blauwe huis. Kom dus ook weer kijken en speel maar mee. Speel maar mee. Speel maar mee. Dag maar. Dag. Nou, ik was blij dat je er weer was in het grote blauwe huis. Oh, bijna vergeten. Kijk volgende keer weer goed wat we ervan bakken. Dag.
Welkom in het blauwe huis. Hallo, ik ben de kleine muis. Het is voor jou. Kom toch gauw. Ik ben zelf de grote beer. Dikke pret. Opgelet. Voel je thuis. Net als muis. In het blauwe huis. Wij zijn hier toch zo tevreden. Oh. En de maan doet ook mee. Kuit dan hier. Wat kuit daar. Spullen op de zolder. Kussens vol met kolder. Alles muis. En gedruis. In het blauwe huis. Wow. Welkom, welkom, welkom in het blauwe huis. Welkom, welkom, welkom in het blauwe huis. Deur is open. Ja, kom binnen. Jij bent hier. We gaan. Oh, hoi. Jij bent het. Dat komt goed uit. Blij je te zien, hoor. Kom erin. Ik stond op het punt naar het otterbad te gaan. Wacht eens even. Ruik ik iets? Huh? Jij bent het. Oh, je ruikt of je zin hebt om te spelen. Klopt dat? Ik wel. Om precies te zijn, het is de hoogste tijd voor mijn fitness training. Stretchen, springen, rennen. Voel je goed met fitness training. En Pip en Pop doen altijd met me mee. Ik ga nu meteen naar ze toe, naar het otterbad. Wacht eens even. Mijn handdoek. Hé, waar heb ik die nou gelaten? Aha, hij ligt in de woonkamer. Adem in en adem uit. Heel goed. Oké. Nou, neem maar 2 ijsklontjes en bel me morgenochtend. Ijsklontjes? Ja. Trilo, houdt van ijsklontjes. Ja. Hey, hoi Ojo. Hoi Trilo. Beer! Huh? Beer! Oh, beer, wat ziet er slecht uit. Ik? Maar ik ben helemaal klaar voor mijn fitness training! Oh nee, volgens mij niet. Nee. Ik voel me prima. Kom. Ga nou maar hier eens rustig liggen, beer. Want wij spelen dokter en wij zeggen wel hoe jij je voelt. Oh, ik snap het. Ojo en Trilo spelen dokter. Dokter Trilo, geeft u mij even de grote spatel? Grote spatel! Ja. Ja, kijk eens aan, dank u. Oké, mondje open. De open. Hallo, wie is daar? Hallo. Oh, dat lijkt me niet gezond. Nee. Hé, Trilo, nou ben jij aan de beurt voor zijn neus. Vooruit, Trilo. Het is toch niet echt? Oké. Trilo. Dokter Trilo. Ja, kunt u even meekomen voor overleg? Overleg? Ja, wacht heel even, overleg, beer. Overleg. Ja, hey, ik moet wachten. Net als bij de echte dokter. Beer? Ja. Ik moet het je nu wel gaan vertellen. Ja. Kijk, je hebt grote beerietes! Grote beerietes? Is dat erg? Nou, stel niet aan, beer. Het is maar alsof. Oh. Maar er is wel een medicijn voor. Oh ja, allicht. Ja. Hier, dit moet je innemen, beer. Oh, medicijn. Goed. Oké. Denk ik. Ja. Vooruit, doe je mond open. Hé, wacht nou even, beer. Geef terug. Lekker? Lekker hoor. Ik doe dus net alsof, hè. Hé, weet je? Ik voel me al veel beter. Nou, alweer een geslaagd geval. Maar wil je nou opstaan? Dit bed moet leeg. Ja, bed leeg. Sorry.